Schaars. Lasse Nielsen, Sibon. Oh, mooie combinatie. Nou, je moet speel, Finn Bogason! 1-0. Sportclub Heerenveen, doelpunt. De clubtopscorer alle tijden van Heerenveen. En dat is Alfred Finn Bogason. Oh, goede bal op Albeck. Daar is hij. 1-1. Oh, dat is Erik Tammer. Erik Tammer. Alfred Finn Bogason. Was nog in de achtste finales van de Conference League trouwens. Dit is Albeck. Hier komt hij. Hier komt hij. De blikbakker is er van Erik Tammer. En zo gaat Finn Bogason 12 op pantoffel. Dan gaat Erik Tammer ik 12 op pantoffel. Ja, vastzet op Nielsen. Oh, mooi goal. Assist Pieter Bijl. Doelpunt. Lasse Nielsen. Mooi Waterman op goal. Erik Tammer vast in treden. Dit is de wedstrijd. En de draaien. Ja. Draaien.